dit erin. Er zijn plannen om dit verouderde kantoorgebouw aan de Spuiboulevard te slopen. Welke gebouwen ziet u nog meer liever uit Dordrecht verdwijnen? Eigenlijk niks verdwijnen. Meer onderhoud aan alle gebouwen en minder leegstand. Dat is onze stad en dat moet die worden. Nou, ik denk dat er in elke stad gebouwen staan waarvan je denkt van dat hoeft hier niet te staan. Dat maakt het minder mooi. Lege winkels. Er zijn heel veel lege winkels tegenwoordig. Het worden er steeds meer, hè? Maar die is al weg. Daar was het al een heleboel lege winkels. Die moeten maar gevuld worden. Ja, er staan gebouwen die ik niet zo mooi vind. Ongeveer de helft, denk ik. Er zijn gebouwen die niet echt passen. Een gebouw bijvoorbeeld van de mediamarkt. Dat vind ik nou niet echt passen in het stadsbeeld van Dordrecht. En vindt u dat er te veel bedrijven en te weinig woningen in het centrum staan? Ja, ik denk dat de leegstand hier, dit stukje Dordrecht, dat het mooi zou zijn als daar wat meer woningen bij komen. En dan denk ik dat ik ook ga kijken. Nee, dat vind ik niet. Nee. Nee, dat denk ik niet. Er staat veel leeg. Dus je zou het kunnen vervangen door woningen. Bedrijven zijn er wel, maar die staan helaas leeg. We hebben veel leegstand in Dordrecht. Om wat verschillende redenen daarvan zijn. En woningen zijn er naar mijn gevoel voldoende. Ik vind dat het centrum in ieder geval, daar horen wel winkels thuis. En verder weet ik het eigenlijk niet precies. En niet te veel kantoorgebouwen in het centrum hier? Ja, die mogen dus naar de buitenkant verhuizen. Die zijn saai. Maar sommige zijn natuurlijk functioneel. Hè? Een gemeentehuis met een kantoor eraan, dat hoort er natuurlijk wel. Wat ik zo van het centrum zie, is dat het een mix is van bedrijven, winkels dan natuurlijk voornamelijk. Horeca en woningen. Dus het geeft mij een indruk van een leuke, goede afwisseling van dingen. En als ze iets zou mogen veranderen aan deze stad, wat zal dat zijn? Vooral voor de jeugd. Uitgaansgelegenheden, een plein met heel veel kroegen. De bioscoop wordt aan gewerkt nu, maar dat heeft veel te lang geduurd natuurlijk. Als we daarmee beginnen, dat zou een mooie start zijn voor Dordt. Oh, dat ze niet meer zoveel over de straat fietsen en zo. Want ze rijden gewoon tegen je aan als je dat bedoel ik. Het mag voor mij best nog wat meer verkeersluw worden. Alle pollen zegt dat de mensen van de buitenwijken ook beter terug kunnen komen. De stad in zonde dat ze daar torenhoge betalingen aan parkeergarages moeten doen. Oké, dankjewel. Fijne dag nog. Tot ziens.